De sporthal in Surhuusterveen is van juni een extra neetopvanglocatie, omdat de raap ook geregeld vol zit. Joet worden de laatste tarriedingsdienst, zodat mensen hier sliepen kennen. Bewenners binnen Leeuwk, vooral omdat het pas oudoende vreed bekend was. Maar ik praat je krijgt met de buurman, die weet er net in. We hadden een kwartier verteld, houdt 4-4 van de buren op ouderwetse manier, zeg maar. Hè, van deur tot deur hebben we het even gehad. Maar het is echt om te janken. De manier waarop het gaat, verschrikkelijk. Ik moest van mensen jaren dat dat gebeurde. En dan middags kreeg ik een brief van de gemeente, dat Flevië. Die wist van niks, geen overleg, helemaal niks. En natuurlijk, er zijn meestal een plakje, maar dat kan in overleg. En je weet er wel dus, van heken aan, dat het reactie oproept als je het zou doen. Dat is makkelijker nog. Toonsje morgen om 11:10 kregen we bericht, een dringende verzoek van het ministerie, om ruimte beschikbaar te stellen voor een aantal asielzoekers die een bed nodig hebben voor de nacht. Het is Ter Apel, die had te kwart aan bedden. Daar zouden de meesten naar buiten sliepen matten. Dat willen we net. De overloop van Ter Apel zit in Nieuw-Pekela. En als die vol is, dan moet er nog een reserve openloop wezen. En dat ben wie. In de hal is plak voor maximaal 50 personen. Het gaat om nachtneetopvang. En dus gaan ze maar waarom naar Ter Apel. De gemeente verwacht daarom net een soort oerlijst. Er zitten ook bewakers hier dag en nacht. Dus wij zorgen dat ze binnen blijven en dat ze net op de stritten omzwerven. En de praktijk van de laatste maanden is dat dat net gebeurt. Als er wat is, kun je ons bereiken. Dus we alles dienen om de communicatie zo helder mogelijk te maken. We kunnen er net voor zorgen dat het net terug is. Dus dat is de hoop van een aantal.